heel jong was ik altijd al gek van paarden, ponies, maakte niet uit wat. Tot en met dat ik een keer bij iemand, die zocht iemand erbij ook voor te rijden op buitenritten en zo. En die meneer had ook Friese paarden. Ja, en toen zag ik daar een heel mooi paard staan met lange manen en zo. Ja, en zo is de liefde voor het Friese paard eigenlijk bij mij wel begonnen. Dus via. Ik had vroeger niet heel veel met paarden, moet ik eerlijk zeggen. Ik ben ermee groot geworden, maar ik was meer met de brommetjes bezig en met andere dingen. Nou, ik heb me ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Ik ben wat begonnen met de handel. En dat vond ik toen leuk, want ik wist niet goed wat ik moest. En toen kwam Melle eigenlijk op het pad bij mij. En die vond het wel leuk wat veuletjes opzetten. Nou, ik zei, dat is goed, dat gaan we doen. Nou, en eigenlijk het eerste veuletje wat we samen kochten, dat is dan Wander geworden. Jullie tongval is niet heel Fries, hè? Ik kom uit Hengelo, Overijssel. Ja. Twente. En Olaf dan? Ik ben geboren in Limburg, maar ik heb wel van oudsher wel... Mijn opa die was Fries. Dus, en mijn oma die kwam uit Drenthe, dus ik ben zeg maar eigenlijk van alles een beetje. Ja. Ja. Maar en dan wel in Friesland te vestigen, zeg maar? Ja, dat wel. Ik moet zeggen, we zijn goed ontvangen hier. We hebben het super naar de zin. Dus leuke mensen, dus ja. Dus we blijven hier denk ik voorlopig nog wel een tijdje. Ik ben meer het zakelijke deel. En Melle die heeft echt heel veel de zorg en de passie. Dat heb ik ook. Maar ja, bij haar gaat het dag in dag uit alleen maar over paarden. En dat kan ik wel ietsjes filteren. Maar goed, dat maakt het wel leuk. Ja, gedurende het dekseizoen dan ben ik 's ochtends vaak bezig met het vangen van sperma. En het verwerken ervan. En voor de rest ben ik aan het trainen en alvast insemineren. En ik fok ze meer op, weet je, de hele dag ermee bezig zijn, die veuletjes verzorgen met de smid, uitmesten, buiten doen, dat vind ik echt leuk. Dus dat is meer mijn ding. Dus, en dat vult elkaar ook wel goed aan. Dus ik heb 2 jaar de zorg van de kleintjes tot ze 2 zijn. En Melle pakt het eigenlijk dan op, meer het keuringstraject. Dat is meer haar ding. Nou hebben jullie komende donderdag hebben jullie hengstenkeuring. En daar hebben jullie dit speciaal voor gebouwd? En we hebben dit gewoon zo nagebootst dat de paarden een beetje wennen aan gewoon de hele entourage. Dat ze weten wat ze moeten doen. Dat doen we dan meestal 1 week à 2 weken voor de keuring. We doen dat ook niet vaker dan 1, 2 keer. En dan, dan moeten ze daar op de keuring zelf doen. We gaan met 8 hengsten heen. En dan kan het gewoon in 5 minuutjes klaar zijn. Dus hebben ze ook een beetje dagmoment. Wat willen ze zien? Nou, hoe staan ze ervoor? Dus ja, het blijven dieren. Dus ja, 2,5 jaar werk voor 5 minuutjes showtime, zeg ik maar. Ze komen als kleine baby's bij ons. En dan hopen we dat ze mooi tot een mooi, goed en gezond paard mogen uitgroeien. En dan gaan we ze voorstellen voor de keuring. Dus ja, dat is de periode van nu, zeg maar. Ja. Is het een spannende periode voor jullie? Ja, nou, dit jaar natuurlijk extra spannend, omdat het de eerste jaargang van Wander is. Dus dat maakt het natuurlijk wel extra speciaal dat je weer de zonen hebt van je eigen hengst, zeg maar. Ja. En dat is natuurlijk wel extra bijzonder en extra spannend ook. Het is de eerste bezichtiging, dus het allereerste, helemaal het begin zeg maar, het allereerste selectiemoment. En dan moet je nog op röntgenologisch onderzoek en op spermaonderzoek. Ja, dan moeten ze nog door de tweede bezichtiging komen en al die voorrijdagen. En dan nog weer het centraal onderzoek, 70 dagen lang. Dus ja, het is een heel lang traject. Ja. Voordat je echt een goedgekeurd Fries paard hebt. Voordat je echt een goedgekeurd Fries paard hebt. Ja. We gaan zien hoe de zoon het gaat doen. Hè? Afwachten. Ja. Ja. Wander.